We zien Jan Rolfes op weg naar de startgrid, waar zijn zoon moet winnen vandaag. Danny de Boer achter zich moet houden om kans te houden op de Nederlandse titel Superbike. Dit is hem, Rolfes. Hij trainde goed, hij kwalificeerde zich goed. Net iets beter dan de man die we nu in beeld zien, Nigel Walraven. En wat te denken dan van de man in het geel? De man die een vol programma had. 2 Superbike-wedstrijden bij de British en 1 ONK-wedstrijd, de Boer. Hij is tweevoudig Nederlands kampioen en kan in Assen vandaag zijn titel prolongeren. Wint hij niet, dan komt alles aan op die laatste wedstrijd in Assen, waar hij dan de titel veiliggesteld moet worden of Rolfes kampioen kan worden. De startvlag is weg, de lampen gaan aan. Pakt Rolfes het, pakt de Boer het. De Boer moet winnen, Rolfes moet derde worden. Wil Rolfes nog een kans maken, moet hij winnen. Danny de Boer pakt hem. En nu kijken wat het wedstrijdverloop gaat doen. Beide coureurs kennen de baan in Assen ontzettend goed. Het is droog weer. Er zijn goede omstandigheden. Rolfes had een geweldige kwalificatie. Had goede qualifiers. Dat gold ook voor Walraven. Maar wat te denken van de Boer. Die had een waardeloze kwalificatie. Die was aan het klooien met zijn achterband. In tegenstelling tot de internationale British Superbike. Waar hij het heel erg goed deed met een 11e plek. De vraag is dus. We gaan kijken. Deze wedstrijd. ONK. Wordt het de beslissende wedstrijd, dan is Danny de Boer Nederlands kampioen. Of komt er nog eentje? Wordt alles beslist in die allerlaatste wedstrijd over een paar weken op het Etiste-Circuit Assen tijdens de Race of the Champions. Maar voorlopig is het Nigel Walraven die ongelooflijk goed van start is gegaan. Walraven heeft een prima start en laat Rolfes en de Boer achter zich. Als de situatie is zoals hij nu is, is de Boer geen Nederlands kampioen. De Boer moet voor Rolfes eindigen en hij moet winnen. Dan is hij kampioen en dan moet Rolfes derde worden. Maar zover is het nog niet. We zitten aan het begin van de wedstrijd. Walraven rijdt weg. Is dit dan al de beslissing? Zo vroeg in de eerste ronde. Walraven is weg. Het ligt nu al meer dan een seconde voorsprong. En de Boer en Rolfes vechten. En hoe is het gezegd? Als 2 honden vechten om een been, gaat Walraven er van heen. Rijdt hij ver voor. De voorsprong groeit en groeit. En dit is stuivertje wisselen. De Boer steekt Rolfes voorbij. Rolfes lag beter. Maar de Boer is slim. Kent het circuit. Natuurlijk kent Rolfes die ook. En deze jongens lopen in deze wedstrijd elkaar helemaal niets. En in het kampioenschap natuurlijk ook weinig. Anders had Rolfes bij de voorlaatste wedstrijd geen kans meer om Nederlands kampioen te worden. Het gaat tussen 2 heren die de kampioenstitel beide op hun naam willen schrijven. Rolfes kan vandaag geen kampioen worden. De Boer kan dat wel. Maar let wel, geel ligt 2. En die man in het wit op die BMW ligt 3. Want ver daarvoor, heel ver daarvoor, rijdt Nigel Walraven. Met 71 heeft Peter Schalke de aansluiting gevonden. Nogmaals, niet vergissen. De Boer in het geel rijdt niet op 1, die rijdt op 2. De man in het blauw-wit, dat is Nelson Rolfes, die ligt op 2. En dit, hij rijdt nu al het beeld uit, dat is Nigel Walraven. De Boer komt eraan. Maar is de aanval te laat ingezet? Is het berekenend? De Boer, jongen, je wordt geen kampioen op deze wijze. En dat op het circuit waar je alles hebt gewonnen. De Nederlandse titels. Bij de British Superbike het respect hebt gewonnen van de internationale mannen. Want je werd 11e in de kwalificatie. Je werd 11e in die British Superbike wedstrijd. Dat is chapeau, dat is hoed af. Maar Walraven, hij wint hier. En wat gebeurt daar op de achterkant? Walraven wint, maar wat veel belangrijker voor de Boer is, Rolfes valt. En hier gebeurt het. Rolfes, hij steekt de Boer in de GT binnendoor. Hij gaat er voorbij, maar verremt zich. Oei, de Boer kan er net omheen. Net omheen. Maar in deze situatie is de Boer Nederlands kampioen. Walraven wint en Peter Schalke wordt derde. Derde keer Nederlands kampioen. Danny de Boer en Schalke.
Danny, wat een waanzinnige ontknoping. Ja, de snelheid dat sloeg nergens op, want hij was alleen maar aan prikken. En de laatste bocht, ik dacht ik moet hem kort houden, maar hij probeerde toch en dat ging niet. Hij nam me bijna mee in zijn crash, maar het ging goed, dus tik tevreden. Maar wat een ongelofelijke voorsprong. Ongelooflijk, 6 seconden, 7 seconden. Waar zit dat in? Ja, in de start puur en alleen. Plus die jongens steken in de kwalificatie vaak een wat zachtere band. En die gebruiken wij nooit. Wij werken alleen maar aan de raceafstelling. Dat betaalt zijn eigen uit, zeker in de eerste 7 ronden. Is het alles of niets? Want de boer kon geen kampioen meer worden, want Walraven lag er zo ver voor. Dat is een gokje dan. Ja, maar het ging mij gewoon om die tweede plaats. Het was het minste wat ik doen kon. En, ja. Pushen, pushen dus. Ja, pushen, pushen. Ja, inderdaad. En nu? En nu, vervelend naar huis, denk ik. Ja. Een van de mensen van het commissie Racing Team. Wij gaan met tranen in zijn ogen.